heb daar Kijk, maar hoef je meer te voeten. Nee, het begint hier geloof ik, bij de A. Ik heb me Oh nee. team meegebracht. Ik heb een team onder mij die gaat trainen. Oh leuk. Maar dat is een springteam. Oh echt? Ja, en ik heb zo gezegd. Oh nee, dank. Dit jaar 1 keer rond de rijden. Dan heb ik gezegd, dan gaan we mooi naar Buurzee. Ja, maar gaan we mooi naar Buurzee. Hier kennen jullie niemand. Het maakt niet uit hoe het gaat. Oh, dat is leuk. Ja. De eerste was net, nou die heeft al een kans om dat te winnen. Dat is echt goed. Oh, lachen. Ja, en ze rijdt nooit dressuur. Ze heeft nog nooit een dressuur gereden. Nee. Oh, lachen man. Dan mag je wel mee dan naar Duitsland. Wacht wel. Oh, lachen. Oh, leuk. Oh, leuk. Staatslingen meenemen, dat gaat ook van Geldia, dat is 2 weken geleden. Ja? Die heb ik eigenlijk hier aangemeld. Oh, shit. Staatslingen, maar weer... Heb jij nog iets van Renate gehad verder aan? Dat is ook helemaal niks van. Dan ben jij weggegaan. Het is nu even improviseren. Ik heb er helemaal niks van gehoord. Nee, zij is een jurylid, dat weet ik wel. Ja, daar was ze wel mee bezig toen. Ja, dat klopt Is ja. nu klaar, geloof ik. Ja? Als het nog rijdt, weet ik niet. Ik weet helemaal niks. Het was ook niet zo met Ik weet het toch niet? Dat zag er als een bok uit. Verzet. Nee. Het is makkelijk. Jong springpaardenproef heeft hij gelopen in Duitsland. Hoe ben je dan? 3. Els, je mag erin. Allemaal kinderen zitten. Van jou? Ja? Ik heb gezegd, we allemaal kinderen zitten rijden. Leuk. Is het leuk? Wat een lieve boksen. Ik heb ook een nieuw paard. Ja? Weggedaan. Pas, die anders verkocht. Die staat in Duitsland. Ik heb ook een nieuwe Ja? springpaard. Leuk. Mooie grondpiloot. Die heb ik ook mee, die heb ik nu 2 weken. Ja. Dat is een beetje een gek. Wat ga je doen nou? Springen mee? Ja. Zei dat een boksen was. Ze is nog maar 7. Die van mij was jong, die kinderen nog niet veel. Dat we overnieuw beginnen. Ja, dat is waar. Wel een heel groot paard. Ik ga volgende week nog een nieuwe erbij. Nee. Nou, doe je best. De hond is niet sociaal. Ja, die wil ja. Nee, die springen gaan niet best. Weet je, jongens springpaardenproef gewonnen. Echt goed. Dit hondje. Is met je gereden? Nee. Ja, die is net aan de gang. En ik zo. Ja hoor, ik zie dat goed weer. Ja, we gaan met springen laatst. Ja, kijk eens aan. Super. Wie is daar? Oké, dat was heel goed. Waar moet een hoofdpaard worden? Dat mag niet helemaal een keer beginnen. Waar moest daar niet bij eerst, hè? Ja, dat zijn ook